Lekker kwad aan het eten? Ja. Is het lekker, de kwad? Nee, is er geen gat. Ja, jullie... Maar er is veel overlast. Nee, is Er is lekker kat aan het verkopen? Waarom rijdt u nu weg? We hebben het op film. Jullie verkopen kat. Wij verkopen niets. Waarom hangen jullie hier dan de hele dag rond? De winkeliers hebben ontzettende overlast. Wij staan gewoon te wachten op iemand, hoor. Ja, 3 uur lang. Wegwezen. Ja, zoals we net konden zien in de beelden van de iPhone. De auto is net vertrokken en de katresten liggen hier nog. Dus er werd wel degelijk gedeeld of kat gegeten. Hallo. Gebruiken jullie wel eens chat? Hey. Gebruiken jullie chat? Ga weg, man. Wat sta je achter mij? Ga op kanker, Wil joh. je spugen? Kanker, hoor. Ja, de bewoners hebben hier last. Hé, Mattie. Hé, Mattie, wat zit jullie met je filmen? Fuck up, man. Waarom doe je zo agressief? Joh, waarom doe je dat? Waarom doe je zo agressief? Ga dit in de weg geven. Wat is het wel, man?